Waarom wil je als provincie net dat de stukken openbaar maken worden? Nou, we willen op zich, we vinden het helemaal goed dat die stukken worden openbaar worden gemaakt. Het enige wat we graag niet willen, is dat de namen van onze ambtenaren daar zeg maar gewoon helemaal in staan. Dus we willen graag dat die worden weggelakt. En dan bepaalde functies die erin staan, die zeg maar te herleiden naar mensen, dat we die even kunnen weghalen. Dat is eigenlijk het enige. Waarom dan net al een deel openbaar maken? Ja, dat is de keuze die wij niet hebben gemaakt. Hè. Ik bedoel, het verzoek is ingediend bij het ministerie. En het ministerie is dan ook gehouden om naar andere partijen te gaan vragen. Van, heeft u daar bezwaar, wat er ook tegen? We hebben een zienswijze ingediend, alleen maar gevraagd daar waar mensen met name toename erin staan, kunnen die weggehaald worden. Nou is er 20 juni een zitting. Wat verwacht je ervan? Nou, ik vind eigenlijk niet zo heel erg veel. Ik ga ervan uit nu dat de namen worden weggehaald. En dan kunnen stukken daarna gewoon openbaar worden gemaakt. En, hoe stel je waarom op dit haardstak staalslakken dossier in Centrale A? Zit het een pinholle dossier? Bloot dat van jou een pinholle dossier? Ja, het is wel een beetje een hoofdpijn dossier geweest. Eerlijk is eerlijk. Dus in die zin pin in de holle, ja. Ook een heel leerzaam proces geweest. Ik denk dat we wel met z'n allen hebben geconcludeerd van jongens, dit moeten we gewoon niet meer willen in de toekomst. Dit bouwmateriaal. Het is nog steeds een bouwmateriaal wat toegestaan is wettelijk gezien. Maar als je kijkt wat voor ellende je hiervan hebt, dit moet je gewoon niet willen. Dus wat mij betreft geen infra meer met behulp van staalslakken.